Armand Snijders is de nieuwe directeur van de Academie voor Hoger Kunst en Cultuuronderwijs, AHKCO. Hij is onlangs door minister Patrick Pengel van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur ad interim geïnstalleerd. Snijders is bekend met de academie en is reeds 18 jaren als docent verbonden aan de richtingen journalistiek en sociaal-cultureel vormingswerk. De nieuwe directeur streeft naar een transformatie van de HBO-opleiding. Als instituut moet je je richten op de ontwikkeling in deze tijd. De samenleving is niet statisch, dus de academie kan een grotere rol gaan spelen, zegt hij. Voor Snijders is belangrijk dat de ontwikkeling op gang komt en dat er meer perspectieven voor de afgestudeerden worden gecreëerd. Momenteel doseert hij nog omdat hij niet midden in het schooljaar kan afbreken. Snijders neemt het roer over van Ashok Hirschfeld, die in oktober 2017 met pensioen ging. Daarvoor werd de schepter gedurende bijkans 20 jaren gezwaaid door John Krishnadat. De voorzitter van de Raad van Toezicht, RVT, van de AHKCO, Lisbeth Perotti, is blij met de aanstelling van Snijders. Zij zegt dat de leiding van het ministerie zeer voorvarend is geweest om de aanstelling in orde te krijgen. Perotti is ervan overtuigd dat Snijders een goede bijdrage kan leveren aan de verdere ontwikkeling van kunst- en cultuureducatie in Suriname. De officiële overdracht vindt plaats op 1 april 2018 onder toezicht van de RVT.